Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met A-I-N-A. Dan maken we snel een afspraak. Ja, Brangasa, ciao, de Baga Cultuur TV speciaal voor jou vanuit Rotterdam. En natuurlijk zijn we weer met iemand die we graag in de uitzending hebben. Vorige week, 2-3 weken geleden, hebben we met Ashley gesproken. Ashley, misschien kunnen jullie haar nog herinneren. Ik kan me ook herinneren, in Suriname heb ik geleerd, als je ergens naar binnen gaat, moet je eerst kloppen op een deur. Of je moet praten met een lijk als je hem wil opdraaien. Want soms werken ze niet mee, heb ik geleerd in Suriname. Hè. Toen ben ik daarop gegroeid. Maar hoe is het bij jou? Want jij bent in Nederland, dan heb je ook geleerd dat je met ze moet praten. Werken ze mee? Want soms kan het zijn dat iemand niet gaat optellen. Ik moest eerlijk zeggen, kijk, van mijn oma heb ik het altijd meegekregen. Van dat je altijd moet praten als je binnenkomt, inderdaad kloppen. Ik bedoel, ik kom ook niet zomaar in uw huis onaangekondigd. Dus ik klop wel altijd netjes. En ik moest zeggen, 1 keer toen was ik bezig met de verzorging. En ik moest diegene van de ene tafel moest ik op de brancard leggen. Of op de brancard en op de tafel leggen. En diegene was zo zwaar, maar het was eigenlijk gewoon een klein persoon, zeg maar, was het. En diegene was zo zwaar, dus ik had zoiets van, ja, wat is dit nou? Dus ik zei tegen diegene, nou, het is tijd, weet je wel. Ik help u met de verzorging. Ik hoop dat u dat toelaat. Wilt u alsjeblieft meewerken? En ik zeg het eerlijk, het heeft wel geholpen. Het was, misschien dat het ook wel tussen mijn oren zat, hè. Maar diegene die ging zo makkelijk opeens op de tafel, dat ik dacht van, het is zeker voor het onzekere, laat me het zo zeggen. Dat is wat ik doe, zeker voor het onzekere. Ze werken in het ziekenhuis. Hè? Als iemand is overleden, dan maakt ze de persoon weer netjes, zeg maar. En soms met een mes, maar soms ook netjes gewoon opmaken. En dat zal voldoende zijn. Maar er waren zoveel vragen ook. Maar vandaag is ze er weer. Vandaag is ze weer in de uitzending bij Cultuur TV, waar weer is er een weg. En dan zien we er hier zitten weer. Ashley, hi, hoe gaat het? Ja, gaat goed. En met u? Ja, lekker hoor, ik mag niet klagen. Het is altijd fijn om jou ook weer in de uitzending te hebben. Hoe gaat het met je? Ja, gaat lekker. Lekker vandaag vrij, dus daar geniet ik ook lekker van. Heerlijk hè, lekkere vrije dag hier aan het water. We hebben lekker weer en dat is altijd heerlijk. Mag wel weer een keer. Die dagen met regen mag het eindelijk weer de zon gaan schijnen. Ja, zeker. Zeker weten. Hey Ashley, er zijn zoveel vragen gekomen in de reacties. Want mensen vinden je beroep natuurlijk ook mooi. Sommigen zeggen liever jij dan ik. Maar het is een dankbaar beroep. Hè? Want ze hebben heel lof over je gesproken. Klopt, ik vond het heel leuk om alle reacties te zien en ook de interesse ervan. Ik zag ook iemand die zei ook van misschien heb ik ook zelf wel interesse om te gaan. Dus zeker doen, lijkt me echt wel heel leuk. Ik bedoel, volg je gevoel en als het iets voor jou is, dan zeker doen, ja. Inderdaad, maar Ashley, er zijn ook vragen die zijn gekomen van oké, je doet het werk, maar bescherm je jezelf goed. Let je goed op jezelf, want in Suriname gaan ze baden, gaan ze dingen doen. Waarschijnlijk ik weet het niet. Vertel, doe je verhaal. Ja, ik heb vanaf het huis af aan, van mijn oma vooral, heb ik meegekregen dat je moet praten met die mensen als ze zijn overleden. Want je weet niet of ze je horen. Sowieso altijd respectvol zijn, dus dat is wat ik wel gewoon doe. Voordat je de ruimte binnenkomt, aankloppen. En toen dacht ik van ja, dat is leuk en aardig, maar eigenlijk zou ik me ook op spiritueel vlak wat meer moeten beschermen en daar ook naar gaan kijken. Sowieso was ik al best wel bezig met het spirituele, dat onderzoeken. Toevallig had mijn tante toen een tijdje terug een loekoe bij u geboekt. En toen zei mijn tante van, dat is misschien wel een goed idee. Toen dacht ik van, ja, ga ik dit wel doen? Een beetje sceptisch. En toen daarna dacht ik van, ja, weet je wat? Waarom ook niet? Dus toen heb ik een loekoe bij u geboekt. En toen uiteindelijk ook een wassie bij u gedaan. Eerst was ik sceptisch, maar ik ging meer mijn gevoel volgen. Dus zeg maar, is dit een goed idee om te doen? Nou, uiteindelijk toen had ik het gevoel met me gesproken. En toen heb ik uiteindelijk die wassie bij u gedaan. En zodoende, ja. En hoe is het bevallen? Want je bent nog jong, hè? Je hebt het voor het eerst gedaan, je dacht laat me het doen. Hoe ging je leven ervoor en hoe ging je leven daarna? Heb je het verschil kunnen merken? Want je doet een zwaar beroep feitelijk. Zo zie ik het als spiritueel persoon. Zie ik dat het is een zwaar beroep. Je moet je eigenlijk goed in je schoenen staan. Je moet het ook aankunnen. Maar hoe was het voordat je bent gebaat en daarna? Daarvoor had ik had niet echt een meetpunt, dus daarvoor was het wel oké. Ik moet zeggen, na de wassie was het wel dat ik me wat lichter voelde. Ik voelde een soort druk daarvoor. En daarna was het echt wel
ja, ik voelde me gewoon rustig, relaxed, chill, lichter inderdaad. Ja. Oké, mooi. Blij om te horen dat het goed is ervaren, het goed is bevallen. Omdat ik weet ook, kijk, van huis uit, we zijn Surinamers. Niet iedereen gelooft hierin. Maar we weten ook wel, wakker Jorosma, we weten dat die dingen bestaan. Hè? Niet aan ieder. Maar soms zeg ik, baat het niet, schaadt het niet. Er zal een reden zijn geweest dat je toch die stap hebt gezet. En je moet het resultaat toch gaan ervaren, zeg ik altijd, van dingen waartegen je opliep, zeg maar. Maar daarna moet je toch resultaten gaan boeken. En zijn er dingen geweest dat je zegt, het lukte niet, maar aan die zijn dingen gelukt? Nou, ik was al 2 jaar bezig, als het niet langer is, 3 jaar misschien zelfs, met een huis te zoeken. En uiteindelijk, ik denk binnen 4 dagen, toen had ik eindelijk een huis. Ja, Nou, die was hij. nou, die was er, ja, dus daar ben ik nu mee bezig. Ik ben super blij dat het eindelijk is gelukt. Dus ja, echt heel fijn. Maar is het toeval dat mensen misschien ook denken van ja, misschien ja, toeval, je bent gebaat, toeval. Kan het ook zijn dat je een huis hebt gekregen? Of stond je misschien op nummer 1 of stond je op nummer 20? Want hoe gaat het in Nederland? In Nederland is er toch een lijst met kandidaten. En waar stond je op de lijst? Nou, ik zou je zeggen, ik ben al sinds mijn 18e ingeschreven. Ik ben nu 31. Ook al sta je zo lang ingeschreven. Ik stond toen, met dat huis wat ik heb gekregen, stond ik op plek nummer 38 zo, volgens mij. Ja. Dus ik denk, nou, dat gaat hem sowieso niet worden. Want het is vaker gebeurd, dan sta je zo hoog. En dan kom je daar en dan heeft de eerste het al genomen. Toen kwam ik daar en toen was iedereen die daar zo voor in aanmerking kwam, die was niet gekomen. Er waren alleen 2 mensen die na mij waren, die waren toegekomen. Maar de rest voor mij, die waren allemaal niet gekomen of geen interesse in het huis. En dan dacht ik bij mezelf van oké, in wat voor huis ga ik terechtkomen dan als niemand interesse erin had. Want toen kwam ik binnen in het huis en het huis was eigenlijk al zo goed als klaar. Ik hoef eigenlijk alleen maar een verfje te doen en dan is het klaar. Dus ik snap niet waarom de andere mensen het niet hebben genomen. Ik ben er super blij mee. Maar als je dan zegt van ja, toeval bestaat niet, dat durf ik niet te zeggen. Er smeert tussen hemel en aarde. Je hebt je wassie gedaan. Kijk, ook jij hebt je bigisma. Ook jij moet verder in het leven. En natuurlijk, geloof. Je moet geloven in dat wat je doet. Net als wat je zegt, nou, ik doe mijn werk. Hè? Je hebt een baan, je kan je huur betalen. Je werkt. Hè? Maar goed, je wilt ook je huis hebben. En als er 30.000 mensen voor je staan en je krijgt maar geen woning. Op een gegeven moment moet je kijken. En waarom is er een weg? Zo heet deze programma ook. En ik zeg altijd, jongen, waarom zouden de dingen niet lukken? En daarom zeg ik, go was teki watra biggie. En het is je geluk. Misschien moest het zo zijn dat er 30 voor jou niet zijn gekomen, zodat jij dat huis kreeg. Zeker, dat denk ik ook wel. Ja. Dat was mijn huis, het stond al klaar voor mij. Ja. Geweldig, heel mooi. En ja, hoe zwaar is je werk? Hoeveel dagen moet je aan het werk? Is het met shift, moet je ook nachtdiensten draaien? Ja, ik draai nachtdiensten, dagdiensten, ochtenddiensten. Je hebt een dienst van 6 uur tot... nee, van 7 uur tot 3 uur in de middag. Van 3 uur in de middag tot 11 uur in de avond. En van 11 uur aan de avond tot 7 uur in de ochtend. Dus verschillende shiften draai ik eigenlijk. Ja. De meeste mensen zijn bang om nachtdiensten te draaien met zulke dingen. Daarbij denk ik, ja, geef me maar die nachtdienst. Nee, ik vind, ja, je werkt sowieso alleen. Dus het maakt op zich niet uit of je in de dag werkt of in de nacht. Je werkt altijd wel alleen. Kijk, ik snap wel dat mensen het misschien enger vinden in de avond, maar ik merk daar niet echt verschil voor. Kijk, ik heb zoiets van, als ik weet dat ik beschermd ben. Ik heb mensen die over me waken, dus het is oké. Het is oké, mooi man. Dit is deel 2 van jou. Waarom willen ze weg? Je doet je ding. Het mooie is dat je ook zegt van oké, meneer afrond to mi culturo. Dus ik geloof in dat wat voor ons is weggelegd. Onze voorouders zijn er niet meer, dus de bigisma voor doen. Maar ze hebben heel veel kennis achtergelaten. En met die kennis gaan we voortduren. En wij allemaal hebben onze bigisma. Dus droom je ook wel eens? Ja, de laatste tijd droom ik veel meer. Daarvoor ook wel hier en daar. Ik moet zeggen, het lijkt wel, als het belangrijke dromen zijn, dan blijft het langer in je hoofd zitten. Maar als het niet echt belangrijke dromen zijn, dan ben ik het zo weer vergeten voordat ik weer wakker word. Dus... Dat is waar. En zo heb je ook, sommige mensen dromen ook over hun werk. Hè? Heb je dat ook wel eens gehad dat je droomt en dat je aan het werk bent of iets doet? Nee, gelukkig niet. Hiervoor heb ik in het crematorium gewerkt. En toen had ik wel dat ik droomde over mijn werk. Maar dat was meer uit angst. Zeg maar angst dat je de verkeerde persoon cremeert. Daar had ik dan zeg maar wel de angst voor.
echt nachtmerries bijna, kan ik zeggen. Maar niet echt dat ik droom over werk, nee. Nog nooit gehad, gelukkig. Nee. Gelukkig maar. En ik kan me herinneren, we mogen een beetje praten over je wassie toen. Hè? En dat je ketting begon te verkleuren aan je lichaam. Die viel van je lichaam even ook. Hè? Ja. En dat was ook leek een wonder te zijn. Je had een ketting om tijdens de wassie. Ja, ik had mijn Alejandro ketting op tijdens mijn wassie. Dat was een zilveren ketting. Hij viel van mijn nek, dat vond ik ook heel apart. Daarna toen raapte ik hem op en toen was hij een soort goudkleurig-achtig. Hij begon te verkleuren in je hand? Hij begon te verkleuren in mijn hand. Ik vond het heel raar en ik had zoiets van, oké, is het misschien dat het een nepketting is? Leg het misschien aan het water. Maar ja, mijn andere sieraden die ik om had, die waren helemaal niet verkleurd. Dus toen dacht ik echt van, oké, dit is wel een beetje apart, ja. Het is ook apart, maar gelukkig. Dingen moeten zijn zoals ze zijn. En gelukkig, je hebt je woning. Hè? Die dingen die voor jou zijn weggelegd, die gaan lopen. Ik ben blij om je weer te zien en dat het goed gaat met je. Hè? Je doet je werk, hè? Blijf je werk doen. En dan zeg ik tegen de mensen, doe die dingen die jij leuk vindt om te doen. Hè? Dat maakt jou wie je bent ook. Soms is het niet leuk, je doet aan Sunny, maar je hebt geen zin. Met tegenzin aan het werk gaan is niet fijn. Nee, maar ik ga ook niet met tegenzin aan het werk. Kijk, als je echt iets doet wat je echt leuk vindt om te doen, dan ga je nooit met tegenzin aan het werk. Of je nou iets voor jezelf doet of iets doet voor een ander. Als je echt iets doet wat je echt leuk vindt, dan ga je nooit met tegenzin aan het werk. En dat heb ik gelukkig. Ik ga nooit met tegenzin aan het werk. Nee. En dat is belangrijk. Nooit met tegenzin aan het werk gaan en geloven in wie je bent en wat je kan. De wonderen zijn de wereld niet uit. Waarom is er een weg? Daarom ben ik blij dat jij nu vertelt. Hey, nou afrond toe. Je cultuur, dat wil zeggen geloof in je cultuur en wie je bent en je roots, waardoor je dan toch komt waar je wilt zijn. Nou, heb je nog iets wat je wilt melden en dan ga ik je weer bedanken. Nee, ik bedank in ieder geval weer dat ik weer geïnterviewd werd en dat ik weer in de uitzending mag komen. Ja, heel leuk. Altijd fijn, want de mensen vonden het leuk om jou te zien. En natuurlijk zijn we altijd blij om met jou te praten. Mensen daar thuis, heeft u vragen, zet ze in de comments. Want waarom is er een weg? En geloof in dat waarin jij gelooft. Kulturu, onze roots, wint die het bestaat. Geloof erin, want het kan helpen. En in dit geval heb je gezien, ze is gewaard. Want ja, ik zeg zelf, ze heeft een zwaar beroep. En hoe je draait of keert. Er zijn dingen die na de dood nog bestaan. Wij geloven in een reïncarnatie. Wij geloven in een nasibtjing. Wij geloven in een lowe-mampitjing. Dat wil zeggen dat ook al bij je dood, soms zijn er nog dingen die terugkomen. En dat kan, er zijn. Goed, dankjewel weer. Dank dat je hier bent gekomen. En weer in de uitzending bent gekomen bij Kulturu TV. Je mag nog de mensen even groeten weer. En tot ziens. Heel graag gedaan. Iedereen bedankt voor de enthousiasme in ieder geval. En in ieder geval een fijne dag. Dankjewel. Ja mensen, dit was het weer. Kulturu TV speciaal voor jou hier Rotterdam. Brienenoordbrug ziet u daar. En dat is altijd een van de geweldige dingen hier in Rotterdam. Dankjewel. Bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Bye. Begadoti ano sheng na tambumfu yala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar.
Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation them.